Wilst piloten die moderne strieljagers oervleenen, binnen graafmachines druk aan de gang om de bommenwerper van haar collega-vleenders te bergen. Deze Vickers Wellington startte op 26 juni 1943 del heel in de diek bij Holwert. Nou de vergunningen rond binnen voor de berging van het wrak is het werk in volle gang. Nou, zoals je achter mij kunt zien zijn we druk bezig de dijk af te graven om de voorbereidingen te treffen voor het plaatsen van de damwandkuip waar de Wellington in ligt. Je moet eerst de dijk verwijderen, maar om de dijk te verwijderen moet je eerst een noodvoorziening aanbrengen. Nou, dat is die damwandkuip die daarachter staat en dat brengt gewoon heel veel werk met zich mee. Wetterskip Friesland stelde hege eerskel onder bergingswerkzaamheden. De veiligheid mag niet in het gevaar komen. En zeker ook gezien het feit dat we al verder in het seizoen waren dat we begonnen. Betekent voor ons ook heel belangrijk is dat het in het stormseizoen, wat op 1 oktober begint, die veiligheid ook gegarandeerd is. En daarom hebben we best stevige eisen gesteld aan de damwanden en de constructies die neergezet worden. Nog een veiligheidsaspect. In het vleentug lijkt misschien nog wat dat ontploffen kan. Nou ja, we proberen wel alles zo goed mogelijk en zo veilig mogelijk te doen. Maar munitie is nou eenmaal gemaakt om te werken. En als het tot uitwerking komt, ja, dan kunnen er doden en gewonden vallen. Dus we doen er alles aan om dat zo veilig mogelijk te doen. Hoe het omgaan met wat eens een oorlogsgraaf is, vinden ze belangrijk. Als het goed is, zouden daar nog 5 jonge heren, jonge mannen begraven liggen die hun leven hebben gegeven in de oorlog. En dat is toch heel belangrijk dat je medewerking kunt verlenen. Dat vinden wij als Wetterskip dat we ook daartoe zijn. Uiteindelijk zal de bergings- en identificatiedienst, op het moment dat we stoffelijke resten vinden, zullen zij wel de put ingaan en die resten gaan bergen, stuk voor stuk. Voor de onkom 4 bemanningsleden komt op het plak een monument. Maar nabestaanden zal daar een plechtig moment plak vinden.